De zesde editie van Poetry and Beyond staat in het teken van maskers en heeft als slogan: de ontsiering van jouw maskers doet tranen lachen. Op de pooldek van Courtyard Marriott kan het publiek een gemaskerd woordfestijn verwachten. Tijdens Poetry and Beyond draait het om woordkunst, talentenprofilering en een goede vibe. 12 spoken word artiesten die vanuit het Kokolampu Dichters Collectief komen, staan gereed om hun talenten te presenteren aan de bezoekers. Sulile Blinker, oprichter van de stichting Platform Support Suriname, de organisator van het evenement, is blij dat er zoveel spoken word artiesten meedoen aan deze editie. Het is altijd mijn wens geweest om zoveel mogelijk uit hun hol te krijgen. Poets. En dat doen we met de maandelijkse workshops, Kokolampu Poetry Sessions. Dat doe ik maandelijks. En door die workshops te doen, dan word je klein groter. En er is heel veel te vertellen en te zeggen. En ik wil dat Suriname hoort wat jongeren met name te zeggen hebben over een aantal thema's. En vandaar dat we het teweeg konden brengen door de begeleiding en de voeding te geven. En nu gaan kijken hoe het plantje eruit ziet. Spoken word is een creatieve industrie, zegt Blinker. Het is een product waarmee wij iets kunnen uitdragen als land. En wat ik ook merk is dat heel veel jongeren het gevoel hebben dat, ja, ik ben anders, I'm weird. Maar you're not that weird. There are a lot of weird people. En er zijn veel like minds. En ik merk ook dat ze bij elkaar komen, dat ze veel aan elkaar hebben. Het is een soort Pandora-box dat opengaat en er wordt geventileerd. En bij Poetry Beyond staat ook bekend voor de confronterende verhalen. Wij zijn niet bang om het licht te schijnen, vandaar Kokolampu. En we zijn ook niet bang voor het duister om daarin te graven. Dus niet alleen de mensen die alleen komen om de training te volgen. Ik merk ook door de liefde die wij krijgen, door bijvoorbeeld op tv te zijn, dat mensen daar steeds meer naar gaan luisteren en begrijpen. Want als je naar Poetry and Beyond komt, is het ook, vergt het van jou om ook te kunnen luisteren en jouw liefde te delen met elkaar. En gewoon een nieuwe waarwording, een nieuwe beleving te ondergaan. Dat is Poetry and Beyond. Sulile Blinker, zij is oprichter van de stichting Platform Support Suriname. De zesde editie van Poetry and Beyond staat in het teken van maskers en heeft als slogan: de ontsiering van jouw maskers doet tranen lachen.